Je wordt maar de band in de sportkleding naar het Cerke de herberg in Dokkum daar. Want daar is deze snel de eerste editie van de Sportcerke. Wils de ouders harkje naar de preek en lietensjongen krijgt de band judo-les in de sporthal. Nou, ben je van een morgen naar het Cerke te komen en dan ga je op hier de sportkleding aan. Waarom doe je dat? Omdat we judo gaan en wat je wil sportkleding doen, dat is wel net zo goed. En vind je het leuk, sportcerke? Ja. Anders moet ik altijd in mijn nette kleren, in de blouse. En nu in de sportkleren. En wat vind je leuker? In de sportkleren. Jongeren gaan heel minder naar het Cerke, maar dat moet verrorie terug sport in te zetten. Er heeft heel veel waarden in het geloof die ik van toepassing binnen in sport. Trouw, maar in competitie en chinslagen, verlies, winst. Nou, dus dat binnen een hele proces en dat haast natuurlijk in sport ook. Dus hoe kiest er in sport mee om en hoe kiest er in het geloof mee om? En dan haast je dat er heel veel punten binnen die toch gelijk binnen mij elkaar. De Cerkegongers moet nog een beetje onder de nieuwe Sportcerke wennen. Het is een leuk initiatief, maar nog even zien hoe het uitkomt. Maar het is een leuk initiatief, dat is weer. Ja, ik weet het net wat ik ervan verwacht. Maar. Zo zie je wat vanzelfs. Nou, inderdaad. Het is ook een hele tour om jeugd in het Cerke te krijgen. Maar voor mijn gevoel is dit de oplossing net. Maar daarom zei ik van, we zullen afwachten, we zien hoe dat gaat. Meestal ga je naar de kerk en dan zit je best wel lang. En dan ga je soms naar de kindernevendienst. Alleen maar nu ga je ook sporten en zo. Dat vind je wel heel leuk. Ja. Als het sportcerke is, dan ben ik zeker dat ik wel. En dan ga ik wel soms wel de reden dat ik net ga, omdat het dan gewoon huiswerk is. Maar dat is nou eigenlijk, dat maakt net zoveel verschil. Nou, vind je het wel leuk om wat te gaan? Ja, nou vind ik het heel leuk om naar het cerke te gaan.